Hallo lieve luisteraars en welkom bij een nieuwe aflevering van onze podcast om Nederlands te leren. Fijn dat jullie er weer bij zijn. Vandaag praten we over een onderwerp dat voor veel mensen heel belangrijk is, vooral in het dagelijks leven. Het gaat erom hoe je in het Nederlands over relaties praat. Dus hoe je kunt praten over vrienden, familie, partner of andere belangrijke mensen in je leven. Veel cursisten kunnen al praten over werk, eten of hobby's. Maar als het om relaties en gevoelens gaat, voelen velen zich nog onzeker. Precies daarom willen we vandaag samen oefenen hoe je over zulke onderwerpen in het Nederlands praat. Dat klinkt echt interessant, Pieter. Ik denk dat dit onderwerp heel veel mensen raakt. Als je een nieuwe taal leert, wil je niet alleen over simpele dingen praten. Je wilt ook praten over mensen die belangrijk voor je zijn. Bijvoorbeeld over je eigen familie, over vrienden of over je partner. Ik herinner me nog goed hoe lastig dat in het begin was. Ik kon simpele zinnen zeggen, maar ik bleef denken: hoe praat ik in het Nederlands over relaties? Dat is een heel typische ervaring. Veel cursisten kennen al veel woorden, maar ze weten niet precies hoe ze over persoonlijke relaties kunnen praten. Toch is dit onderwerp in het dagelijks leven ontzettend belangrijk. Als je nieuwe mensen ontmoet, gaat het gesprek vaak snel over familie of vrienden. Je vraagt bijvoorbeeld: heb je broers of zussen? Heb je een partner? Of hoe lang kennen jullie elkaar? Dat soort vragen hoor je heel vaak in gesprekken. Klopt. Ik herinner me een gesprek met een collega. Zij vroeg me eens of ik veel vrienden in de stad heb. Ik begreep de vraag, maar ik wist niet precies hoe ik mijn situatie moest uitleggen. Ik wilde zeggen dat ik een paar goede vrienden heb, maar niet heel veel. En ik wilde ook uitleggen dat ik mijn familie soms mis, maar ik miste de juiste woorden. Pieter, ik zie steeds weer reacties van luisteraars die vragen of er ook iets te lezen is. Veel luisteraars zeggen dat ze graag korte verhalen in het Nederlands willen om hun woordenschat te verbeteren. Ja, dat heb ik ook vaak gelezen. Precies daarom heb ik mijn eerste kleine e-book geschreven. Daarin staan korte Nederlandse verhalen over alledaagse situaties met simpele zinnen en belangrijke woorden. Dus verhalen waarmee je Nederlands kunt leren voor echte gesprekken? Precies. Het idee is dat je tijdens het lezen automatisch typische woorden en situaties uit het dagelijks leven leert. Dat klinkt echt behulpzaam. Als je geïnteresseerd bent, vind je de link naar het boek hieronder in de reacties. En laat ons ook weten welke leermaterialen jullie nog meer zouden helpen. Precies zulke situaties willen we vandaag samen bekijken. In deze aflevering leren we belangrijke woorden en zinnen. Je kunt ze gebruiken als je over relaties spreekt. We praten ook over vriendschappen, over familie, over partnerschappen. En heel belangrijk, we praten over gevoelens. We kijken ook naar verschillende manieren om genegenheid of nabijheid te tonen. Veel mensen kennen bijvoorbeeld de zin "ik hou van jou", maar er zijn ook andere uitdrukkingen voor alle dag. Ik denk dat veel luisteraars dit soort zinnen willen leren, omdat ze dagelijks belangrijk zijn. Precies. Daarom hebben we voor deze aflevering een duidelijk plan. Eerst praten we over belangrijke woorden rond relaties. Daarna kijken we hoe je over je eigen relaties kunt praten. Dan gaat het over gevoelens en emoties. We bespreken ook hoe je genegenheid kunt uitdrukken en wat het verschil is tussen verschillende uitdrukkingen. Verder horen we later een klein voorbeeldgesprek dat jullie hardop kunnen nazeggen. Dat vind ik extra leuk. Als je dialogen hoort en nazegt, leer je heel snel. Absoluut.
En voor we echt beginnen, wil ik 3 kleine leertips met jullie delen die vandaag kunnen helpen. Oh, heel goed. Tips zijn altijd nuttig. De eerste regel is: spreek langzaam. Als je een nieuwe taal leert, is het heel normaal om langzamer te praten. Dat helpt je brein de woorden beter te verwerken. Dat is een goede tip. Veel mensen denken dat ze meteen snel moeten praten. Precies, maar langzaam en duidelijk spreken is veel beter. De tweede regel is: herhaal belangrijke woorden. Hoor je een nieuw woord, zeg het dan 2 of 3 keer hardop. Herhaling helpt echt veel bij het leren. En de derde regel is: gebruik eenvoudige zinnen. Je hoeft geen moeilijke zinnen te maken. Een simpele zin zoals dit is mijn beste vriend of ik mis mijn familie is genoeg. Dat haalt veel druk weg. Precies. Lieve luisteraars, we willen jullie ook motiveren om actief mee te doen. Als je nu luistert, zeg dan een paar zinnen hardop na. Zo voel je de taal beter en word je zekerder. Ja, doe echt mee. Ook als je alleen bent, praat hardop. Dat maakt een groot verschil. Heel goed gezegd. Laten we nu beginnen. Daarna bespreken we woorden om in het Nederlands over relaties te praten. Ik ben klaar. Laten we beginnen. Voordat we met de eerste woorden beginnen, wil ik kort over een belangrijke vraag praten. Waarom zijn relaties zo'n groot onderwerp als we een taal leren? Dat vraag ik me eerlijk gezegd ook vaak af. In het begin denk je bij Nederlands leren aan eten bestellen, boodschappen doen of de weg vragen. Klopt, die onderwerpen zijn natuurlijk belangrijk. Maar als je langer in een land woont of meer gesprekken voert, merk je snel iets anders. Veel gesprekken gaan over relaties. Klopt, mensen praten heel vaak over andere mensen. Precies. We praten over onze familie, over vrienden, partners of collega's. Leer je iemand beter kennen, dan komen zulke onderwerpen snel aan bod. Dat heb ik ook meegemaakt. Toen ik nieuw was in mijn stad, leerde ik wat nieuwe mensen kennen. Eerst praten we over simpele dingen, bijvoorbeeld over werk of over het weer. Maar na een paar minuten kwamen er ineens heel andere vragen. Welke vragen waren dat? Een persoon vroeg mij bijvoorbeeld: heb je broers of zussen? En een andere persoon vroeg: woont je familie hier of in een ander land? Ik was een beetje verrast, omdat ik niet precies wist wat ik moest antwoorden. Dit is een heel typische situatie. Veel mensen stellen zulke vragen als ze iemand beter willen leren kennen. Ja, en ik wilde natuurlijk antwoorden. Maar ik moest even nadenken welke woorden ik kan gebruiken. Precies daarom is dit onderwerp zo belangrijk. Als je een taal leert, wil je niet alleen over dingen praten. Je wilt ook over mensen praten. En vooral over mensen die belangrijk voor je zijn. Bijvoorbeeld over je eigen familie of over goede vrienden. Precies. En zulke gesprekken komen in het dagelijks leven heel vaak voor. Stel je voor, je ontmoet een nieuwe collega op het werk. Misschien vraagt hij: heb je hier familie? Of: hoe lang woon je al in deze stad? Of iemand vraagt: heb je hier veel vrienden? Precies. Of ook: heb je een relatie? Of: hoe lang kennen jullie elkaar al? Dat zijn echt typische vragen. En als je deze vragen begrijpt en kunt beantwoorden, voel je je meteen veel zekerder in het gesprek. Je kunt dan niet alleen luisteren, maar ook zelf iets vertellen. Ik denk dat dit een belangrijk punt is. Als je over relaties kunt praten, worden gesprekken meteen persoonlijker. Precies. En persoonlijke gesprekken helpen ons om andere mensen beter te leren kennen. Taal is niet alleen een hulpmiddel voor informatie. Taal verbindt mensen. Dat vind ik erg mooi.
Als je over familie of vrienden praat, begrijp je een persoon veel beter. Absoluut. Daarom is het zo handig om de juiste woorden en zinnen te kennen. Als iemand je vraagt, heb je broers of zussen? Wil je natuurlijk kunnen antwoorden. Of als iemand vraagt, hoe lang kennen jullie elkaar? Precies. Of, waar hebben jullie elkaar leren kennen? Deze vragen hoor ik echt vaak. En precies daarom gaat het vandaag. We willen jullie helpen zulke gesprekken beter te begrijpen en er zelf aan mee te doen. Dat klinkt heel nuttig. In de volgende sectie bekijken we daarom eerst een paar belangrijke woorden. Met deze woorden kunnen jullie beginnen om over je eigen relaties te praten. Dus over familie, vrienden en andere belangrijke mensen. Precies. En als jullie deze woorden kennen, wordt het veel makkelijker om zulke gesprekken te voeren. Goed, Paulien. Nadat we dat hebben besproken, kijken we nu naar enkele belangrijke woorden. Als je over relaties wilt praten, heb je eerst een kleine basiswoordenschat nodig. Dat zijn woorden die je in veel gesprekken zult horen. Dat klinkt goed, maar ik moet eerlijk zeggen dat ik vroeger vaak onzeker was bij dit onderwerp. Ik kende enkele woorden, maar ik wist nooit precies wanneer ik welk woord moest gebruiken. Dat is heel normaal. Veel cursisten kennen losse woorden, maar weten niet precies wat ze betekenen of wanneer ze passen. Daarom bespreken we de belangrijkste woorden nu stap voor stap. Heel goed. Dan kan ik meteen vragen stellen als ik iets niet begrijp. Precies, dat willen we. We beginnen met een heel bekend woord: vriend of vriendin. Dit woord leerde ik al heel vroeg, maar eerlijk gezegd was ik lang in de war. Echt? Waarom? In mijn taal betekent een vergelijkbaar woord altijd een romantische relatie. Maar in het Nederlands kan vriend ook gewoon een goede kennis zijn. Precies, dat is een belangrijk punt. In het Nederlands heeft vriend twee betekenissen. Het kan een goede vriend zijn, dus iemand met wie je veel tijd doorbrengt en wie je vertrouwt. Maar het kan ook een romantische partner zijn. Dat maakte me in het begin echt in de war. Daarom is de context belangrijk. Als iemand zegt, dit is mijn beste vriend, bedoelt hij meestal een vriendschap. Dus geen romantische relatie. Precies. Een voorbeeld. Dit is mijn beste vriend. We kennen elkaar al 10 jaar. Dat klinkt heel natuurlijk. Als iemand over een relatie praat, hoor je vaak, dit is mijn vriend of dit is mijn vriendin. Nu begrijp ik het verschil beter. Heel goed. Nu bekijken we het volgende woord: partner. Ik heb dat woord al gehoord, maar ik gebruik het zelden. Veel mensen gebruiken dit woord als ze over een vaste relatie spreken. Partner klinkt vaak wat neutraler of volwassener dan vriend of vriendin. Dus kun je zeggen, dit is mijn partner. Precies. Of, zij is mijn partner. En dat betekent dat je samen bent. Klopt. Je kunt ook zeggen, we zijn al 3 jaar samen. Deze zin vind ik mooi, omdat hij heel simpel is. Precies. Veel mensen gebruiken deze zin elke dag. Pieter, ik heb nog een vraag. Wat is eigenlijk het verschil tussen samen zijn en in een relatie zijn? Goede vraag. Beide betekenen bijna hetzelfde. Samen zijn is wat informeler. In een relatie zijn klinkt een beetje formeler. Dus 2 opties voor bijna hetzelfde idee. Precies. En dat brengt ons waarschijnlijk bij het volgende woord: relatie. Klopt. Een relatie beschrijft de band tussen 2 mensen die een stel zijn. Dus een romantische band. Precies. Bijvoorbeeld, ik heb een relatie. Of misschien, ze hebben een hele goede relatie. Precies.
Dit woord kan ook algemeen een band tussen mensen beschrijven. Interessant. Ik dacht altijd dat relatie alleen liefde betekende. Veel mensen denken dat. Maar het kan ook andere relaties beschrijven, bijvoorbeeld een goede relatie tussen collega's of tussen ouders en kinderen. Dat wist ik niet. Nu komen we bij een heel belangrijk woord: huwelijk. Huwelijk betekent dat twee mensen getrouwd zijn, toch? Precies. Een huwelijk is een officiële band tussen twee mensen die getrouwd zijn. Dus als iemand zegt, zij hebben een gelukkig huwelijk. Precies. Pieter, ik heb nog een vraag. Is huwelijk een woord dat je vaak in het dagelijks leven hoort? Ja, vooral wanneer mensen over hun familie of hun leven praten. Over familie gesproken. Dat is waarschijnlijk een van de belangrijkste woorden die er zijn. Absoluut. Familie beschrijft de mensen met wie je verwant bent, bijvoorbeeld je ouders, broers, zussen of kinderen. Dus mijn moeder, mijn vader en mijn zus horen bij mijn familie. Precies, je kunt zeggen, ik heb een goede band met mijn zus. Het woord band heb ik al gehoord, maar ik wist nooit precies wat het betekent. Band beschrijft de relatie tussen twee mensen. Bijvoorbeeld, ik heb een goede band met mijn familie. Dat betekent dus dat je elkaar goed begrijpt. Precies. Pieter, ik heb nog een woord dat ik vaak hoor. Collega. Ja, een collega is een persoon met wie je werkt. Dus iemand uit het bedrijf of van kantoor. Precies, bijvoorbeeld. Zij is mijn collega. En soms worden collega's ook vrienden. Dat klopt heel vaak. Ik heb ook al het woord kennis gehoord. Maar ik begrijp niet helemaal het verschil met vriend. Dat is een heel goede vraag. Een kennis is iemand die je kent, maar niet erg goed. Dus iemand met wie ik niet zoveel tijd doorbreng. Precies. Misschien hebben jullie elkaar een paar keer gezien of kennen jullie elkaar van het werk. Dus minder dichtbij dan een vriend. Precies. Pieter, ik heb het gevoel dat vertrouwen ook een heel belangrijk woord is. Absoluut. Vertrouwen is een van de belangrijkste basiselementen van elke relatie. Wat betekent vertrouwen precies? Vertrouwen betekent dat je iemand gelooft en op die persoon kunt rekenen. Dus wanneer ik iemand persoonlijke dingen kan vertellen. Precies. Bijvoorbeeld, vertrouwen is heel belangrijk in een relatie. Dat klinkt heel logisch. Maar relaties zijn niet altijd perfect. Daarom is er ook een ander woord: ruzie. Ja, dat woord ken ik helaas ook. Een ruzie betekent dat twee mensen een meningsverschil hebben. Dus wanneer mensen zich ergeren of hard discussiëren. Precies. Je kunt bijvoorbeeld zeggen, we hadden gisteren ruzie. Maar een ruzie betekent niet automatisch dat de relatie slecht is. Precies. Ruzie hoort soms bij relaties. En het laatste woord was nabijheid, toch? Precies. Nabijheid beschrijft het gevoel dat twee mensen zich emotioneel sterk verbonden voelen. Dus wanneer mensen heel belangrijk voor elkaar zijn. Precies. Een voorbeeld is, ik voel me heel dicht bij mijn familie. Dat is een heel mooie zin. Ja, nabijheid en vertrouwen zijn twee heel belangrijke dingen in veel relaties. Pieter, ik merk net iets. Als ik deze woorden ken, kan ik al heel veel over mijn leven vertellen. Dat is precies het punt. Met deze paar woorden kun je praten over vrienden, familie, relaties en gevoelens. Dat maakt het onderwerp ineens veel eenvoudiger. Absoluut. En in het volgende gedeelte bekijken we hoe je deze woorden in volledige zinnen gebruikt als je over je eigen relaties praat. Goed, Paulien. Nadat we over belangrijke woorden voor relaties hebben gesproken, gaan we nu naar een deel dat voor veel mensen nog persoonlijker is. We praten over gevoelens en emoties.
Als we over relaties praten, gaat het bijna altijd ook over gevoelens. We vertellen wanneer we blij zijn, wanneer we verdrietig zijn of wanneer we iemand missen. Daarom is het belangrijk om deze gevoelens in het Nederlands te kunnen uitdrukken. Dat klopt echt. Ik heb dat vaak zelf meegemaakt. Aan het begin van mijn Nederlands leren kon ik over simpele dingen praten. Ik kon zeggen waar ik woon of wat ik werk, maar als iemand vroeg, hoe voel je je? Of, ben je hier blij? Wist ik vaak niet wat ik moest zeggen. Ik wilde uitleggen dat ik mij soms heel fijn voel, maar soms ook mijn familie mis. Maar ik miste de woorden om deze gevoelens goed te beschrijven. Juist op zulke momenten merk je dat taal niet alleen grammatica is. Precies. Daarom kijken we nu naar enkele belangrijke gevoelens die je vaak in het dagelijks leven hoort. We beginnen met een heel positief gevoel, blij. Als je je goed voelt en tevreden bent, kun je zeggen, ik ben blij. Dat is een heel eenvoudige zin, maar hij zegt veel. Bijvoorbeeld, ik ben blij als ik tijd met mijn familie doorbreng. Of, ik ben blij als ik mijn vrienden zie. Veel mensen gebruiken dit woord als ze over mooie momenten in het leven praten. Het is een van de belangrijkste woorden als je over gevoelens spreekt. Ik vind dit woord heel mooi, maar ik dacht vroeger vaak dat blij een heel groot gevoel beschrijft. Soms wist ik niet of ik het mocht gebruiken als ik gewoon een goede dag had. Dan zei ik eerder, het gaat wel goed. Maar na een tijdje begreep ik dat blij ook in kleine momenten past. Bijvoorbeeld als je een fijn gesprek hebt of een rustige avond met vrienden. Dan kun je gewoon zeggen, ik ben vandaag erg blij. Dat klinkt heel natuurlijk. Precies. Een vergelijkbare uitdrukking is, ik verheug me. Deze zin betekent dat je je op iets leuks verheugt. Vaak gebruik je hem voor iets dat snel gaat gebeuren. Bijvoorbeeld, ik verheug me op het weekend. Of, ik verheug me om jou te zien. Deze uitdrukking is heel typisch in het Nederlands en wordt vaak gebruikt. Hij laat zien dat je een positieve verwachting hebt en naar iets moois uitkijkt. Ik hoor die uitdrukking echt heel vaak, vooral op het werk. Collega's zeggen bijvoorbeeld, ik verheug me op de vergadering morgen of ik verheug me op onze vakantie. In het begin dacht ik dat het misschien wat formeel klonk, maar nu merk ik dat het een heel gewone zin is die mensen steeds gebruiken. En het voelt heel vriendelijk als iemand zegt, ik verheug me om je te zien. Absoluut. Nu kijken we naar een ander gevoel dat veel mensen kennen. Verdrietig. Als er iets gebeurt dat je verdrietig maakt, kun je zeggen, ik ben verdrietig. Je kunt ook zeggen, ik voel me verdrietig. De tweede zin klinkt soms wat persoonlijker, omdat hij sterker beschrijft hoe je je van binnen voelt. Bijvoorbeeld, ik voel me verdrietig omdat ik mijn familie mis. Ja, dat gevoel ken ik goed. Toen ik naar een andere stad verhuisde, miste ik mijn familie in het begin heel erg. Ik dacht vaak, ik mis jullie. En ik merkte dat deze zin heel krachtig is. Als je tegen iemand zegt, ik mis je, laat je zien dat die persoon echt belangrijk is. In het begin was ik een beetje onzeker om deze zin te gebruiken, omdat hij zo persoonlijk klinkt. Maar nu begrijp ik dat hij in het Nederlands heel normaal is als je over gevoelens praat. Precies. Ik mis je is een heel eerlijk en emotioneel zinnetje. Mensen zeggen het vaak tegen hun familie, goede vrienden of partner. Als iemand ver weg is, hoor je deze zin heel vaak en hij laat zien hoe belangrijk die persoon voor je is. Pieter, één gevoel had ik heel vaak toen ik begon Nederlands te spreken. Nerveus zijn. Ik herinner me mijn eerste gesprek in het Nederlands. Ik was ongelooflijk nerveus. Mijn hart klopte snel en ik was bang om fouten te maken.
Dat is een heel typisch gevoel. Nerveus betekent dat je een beetje angst of onzekerheid voelt. Dit gebeurt vaak voor een belangrijk gesprek of voor een presentatie. Je kunt zeggen, ik was erg nerveus voor mijn sollicitatiegesprek. Of, ik ben nerveus als ik voor veel mensen moet spreken. Dat beschrijft mijn gevoel echt goed. Maar na een tijdje word je zekerder. Dan merk je dat nervositeit heel normaal is. Absoluut. Nu komen we bij een heel romantisch gevoel: verliefd zijn. Als je sterke romantische gevoelens voor iemand hebt, kun je zeggen, ik ben verliefd. Dat beschrijft vaak het begin van een relatie, wanneer alles nieuw en spannend is. Dit woord klinkt erg emotioneel. Ik denk dat veel mensen er mooie momenten mee verbinden. Maar ik heb ook een ander gevoel geleerd: teleurgesteld zijn. Soms gaat iets niet zoals je verwacht. Dan voel je je teleurgesteld. Precies. Teleurgesteld betekent dat je verwachtingen niet zijn vervuld. Bijvoorbeeld, ik was teleurgesteld omdat mijn plan niet werkte. Dit gevoel hoort ook bij het leven en bij relaties. Een ander gevoel dat ik heel mooi vind is trots zijn. Als iemand iets bereikt heeft of iets goed heeft gedaan, kun je zeggen, ik ben trots op je. Dat zei ik eens tegen mijn zus toen zij een belangrijk examen had gehaald. Dat is een heel mooie zin. Trots beschrijft een gevoel van erkenning en blijdschap over de prestatie van een persoon. Je kunt ook zeggen, ik ben trots op mijn werk of ik ben trots op mijn familie. Pieter, een woord heeft mij lang verward. Eenzaam. Vroeger dacht ik dat eenzaam gewoon betekende alleen te zijn. Dat denken veel mensen, maar er is een belangrijk verschil. Alleen betekent alleen dat je nu zonder anderen bent. Eenzaam betekent dat je je innerlijk alleen voelt en gezelschap wilt. Ah, dat is een groot verschil. Je kunt dus alleen zijn zonder eenzaam te zijn. Precies. En je kunt je zelfs eenzaam voelen terwijl er andere mensen om je heen zijn. Dat is echt interessant. Ik merk dat deze woorden helpen om gevoelens veel preciezer te beschrijven. Dat is precies het punt. Als je kunt zeggen, ik ben blij, ik voel me verdrietig, ik verheug me of ik mis je, kun je je gevoelens veel duidelijker uitdrukken. En gesprekken worden meteen persoonlijker en echter. Precies. En in het volgende deel kijken we hoe je genegenheid of liefde op verschillende manieren in het Nederlands kunt uitdrukken. Goed, Paulien. We hebben net over gevoelens gesproken. Nu komt een onderwerp dat veel mensen spannend vinden. Hoe zeg je in het Nederlands, ik hou van jou? En wat kun je nog meer zeggen om genegenheid of nabijheid te tonen? Oh, dat interesseert me echt. Ik denk dat veel mensen alleen die ene zin kennen, ik hou van jou. Maar ik heb al gemerkt dat er in het Nederlands veel meer mogelijkheden zijn. Precies. En dat is heel interessant, want in het Nederlands bestaan er verschillende uitdrukkingen voor diverse soorten genegenheid. Sommige zinnen gebruik je vooral in een romantische relatie, andere juist in de familie of bij vrienden. Dat begreep ik eigenlijk pas later. In het begin dacht ik dat ik hou van jou gewoon de normale zin was. Ik gebruikte hem als ik wilde tonen dat iemand belangrijk is. Dat denken veel cursisten. Maar in het Nederlands is ik hou van jou een heel sterke zin. Je zegt hem meestal in een romantische relatie of soms in de familie. Dus bijvoorbeeld tussen partners. Precies. Als twee mensen een romantische relatie hebben, zeggen ze vaak, ik hou van jou. Ik herinner me dat ik deze zin eens in een Nederlandse film hoorde. De scène was erg emotioneel. Ja, deze zin wordt vaak in emotionele momenten gebruikt. Maar ik hoorde ook eens hoe een moeder tegen haar kind zei,
ik vind je lief. Dat klonk heel anders. Precies, dat is een belangrijk verschil. Ik vind je lief is een wat zachtere uitdrukking. Wat betekent dat precies? Het betekent dat je iemand heel graag hebt en dat hij of zij belangrijk voor je is. Deze zin wordt vaak in gezinnen gebruikt, bijvoorbeeld tussen ouders en kinderen. Dus als een moeder tegen haar kind zegt, ik vind je lief, Precies. Maar ook vrienden kunnen deze zin soms zeggen. interessant, dus ik vind je lief is iets minder sterk dan ik hou van jou. Precies. Het klinkt vaak liefdevol, maar niet per se romantisch. Dat is een belangrijk verschil. Een andere uitdrukking is ik mag je. Die heb ik ook al gehoord. Ik mag je betekent dat je iemand sympathiek vindt. Dus eerder het begin van een relatie of vriendschap. Precies. Leer je iemand net kennen en vind je de persoon leuk, dan kun je zeggen ik mag je. Dat klinkt vriendelijk en open. Absoluut. Het toont interesse, maar het is niet zo sterk als ik hou van jou. Pieter, ik hoorde eens een zin die ik heel mooi vond. Iemand zei, je bent belangrijk voor mij. Dat is een heel mooie uitdrukking. Ik vond hem erg eerlijk. Ja. Je bent belangrijk voor mij betekent dat een persoon een speciale rol in je leven speelt. Dus iemand die je dierbaar is. Precies. Deze zin kun je in veel situaties gebruiken. Tussen vrienden, tussen partners of ook in de familie. Ik vind deze zin bijzonder mooi, omdat hij rustig klinkt maar toch veel betekent. Dat klopt. Soms zeggen simpele woorden heel veel. Een andere zin die ik al noemde is ik mis je. Ja, deze zin laat zien dat je iemand graag bij je zou hebben. Ik zei deze zin eens tegen een goede vriendin die naar een andere stad verhuisde. Dat is een heel typische situatie. Ik wilde haar tonen dat ze belangrijk voor me is en dat ik onze gesprekken mis. Precies daarvoor gebruik je deze zin. Pieter, ik hoorde nog een uitdrukking die heel natuurlijk klinkt. Ik ben graag met je samen. Ja, dat is een heel mooie en ontspannen zin. Wat betekent hij precies? Hij betekent dat je de tijd met een persoon waardeert. Dus dat je je fijn voelt als jullie samen zijn. Precies. Deze zin kun je in veel relaties gebruiken. Ik herinner me een avond met vrienden waarop iemand zei, ik ben graag met jullie samen. Dat klonk heel warm en eerlijk. Ja, zulke zinnen versterken relaties. Pieter, ik merk nu dat deze kleine verschillen heel belangrijk zijn. Absoluut. In het Nederlands zijn er veel nuances. Dus kleine verschillen in de betekenis. Paulien, tot nu toe hebben we over fijne gevoelens gepraat, over nabijheid en over genegenheid. We noemden ook zinnen zoals ik hou van jou of ik mis je. Maar als we eerlijk zijn, horen bij relaties ook lastige momenten. Niemand heeft alleen perfecte relaties. Soms zijn er misverstanden, soms ruzie of teleurstelling. Juist dan is taal extra belangrijk. Dat klopt echt. En ik moet zeggen, juist zulke situaties vind ik in het Nederlands extra moeilijk. Als alles goed gaat, praat ik makkelijk. Maar als ik wil uitleggen dat iets mij pijn doet, mis ik ineens woorden. Ook als ik verdrietig of teleurgesteld ben, weet ik soms geen woord. Dat is heel typisch bij taal leren. Als gesprekken emotioneel worden, merken veel cursisten dat ze te weinig woorden hebben voor gevoelens of conflicten. Precies. Ik herinner me een situatie met een vriendin. We hadden een klein meningsverschil. Niets groots, maar ik wilde uitleggen waarom ik me slecht voelde. Ik dacht plots, hoe zeg ik dat nu in het Nederlands? Wat wilde je zeggen? Ik wilde zeggen dat ik een beetje teleurgesteld was,
Maar ik wist niet zeker of ik gewoon kon zeggen: ik ben teleurgesteld. Jawel, dat kun je zeggen. Een heel typische zin is: ik was teleurgesteld. Dus verleden tijd. Precies. Bijvoorbeeld, ik was teleurgesteld omdat ik iets anders had verwacht. Dat klinkt heel natuurlijk. Maar ik was bang dat de zin misschien te hard klinkt. Dat is een goed punt. Als je beleefder wilt klinken, kun je kleine woordjes toevoegen. Bijvoorbeeld, ik was een beetje teleurgesteld. Dat maakt de zin zachter. Precies. Zulke kleine woorden zijn in het Nederlands erg handig. Pieter, een ander woord verwarde mij ook: ruzie. Ik hoor het vaak, maar ik wist lang niet hoe sterk dat woord is. Een ruzie betekent gewoon dat twee mensen een meningsverschil hebben. Dus niet per se een groot drama? Nee. Een ruzie kan klein of groot zijn. Bijvoorbeeld, we hadden gisteren ruzie. Ik probeerde dat eens te zeggen, maar ik zei in plaats daarvan discussie. Dat is interessant. Een discussie is vaak rustiger. Een ruzie is emotioneler. Dus een ruzie is meer een conflict. Precies. Ik merk nu dat ik zulke woorden echt in mijn leerplan moet opnemen. Dat is een heel goed idee. Ik schrijf nieuwe woorden altijd in een klein notitieboekje. Tot nu toe leerde ik vooral woorden voor dagelijkse situaties, zoals boodschappen doen of reizen. En nu merk je dat woorden voor gevoelens net zo belangrijk zijn. Precies. Want deze woorden heb je nodig als gesprekken persoonlijker worden. Een andere heel belangrijke zin is: het spijt me. Die zin ken ik. Hij is erg belangrijk als je je wilt verontschuldigen. Dus als ik zie dat ik een fout gemaakt heb. Precies. Je kunt zeggen: het spijt me. Ik vind deze zin heel sterk, hoewel hij zo kort is. Ja, soms drukken simpele zinnen heel veel uit. Pieter, ik zei eens in een gesprek: ik wil eerlijk zijn. Maar ik wist niet of dat raar klinkt. Nee, dat is een heel goede zin. Echt? Ja. Als je zegt: ik wil eerlijk zijn, laat je de ander zien dat je open wilt praten. Dat is precies wat ik wilde uitdrukken. Deze zin helpt vaak om een rustig gesprek te beginnen. Ik gebruikte hem toen omdat ik niet wist hoe ik het gesprek moest openen. Dat overkomt veel mensen. Pieter, een andere zin die ik vaak hoor is: we moeten daarover praten. Ja, dat is een heel typische zin. Maar ik vind hem een beetje ernstig. Dat klopt. Deze zin gebruik je vaak als een onderwerp belangrijk is. Dus als je een probleem wilt oplossen. Precies. Ik denk dat zulke zinnen voor veel cursisten moeilijk zijn, omdat ze emotioneel zijn. Dat klopt. Maar juist daarom is het belangrijk ze te kennen. Ik denk dat ik deze zinnen ook in mijn leerplan opneem. Hoe zou je dat doen? Misschien schrijf ik kleine voorbeeldzinnen op en lees ze hardop. Bijvoorbeeld: ik was teleurgesteld, het spijt me of we moeten daarover praten. Dat is een heel goede methode. Want als ik zulke zinnen oefen, voel ik me in een echt gesprek zekerder. Precies. Dat is het doel bij taalleren. Niet alleen woorden kennen, maar ze ook echt kunnen gebruiken. Ik merk vandaag weer hoe belangrijk emotionele taal is. Absoluut. Als je deze zinnen kent, kun je ook moeilijke gesprekken respectvol en rustig voeren. En dat helpt niet alleen bij het Nederlands leren, maar ook in het echte leven. Helemaal waar. Voor we afsluiten wil ik nog een paar kleine leertips geven. Deze tips helpen jullie om de woorden uit deze aflevering echt te gebruiken. De eerste tip is heel simpel. Schrijf over je eigen relaties. Neem een klein schriftje of je telefoon. Schrijf een paar zinnen over je familie, je vrienden of je partner. Bijvoorbeeld: ik heb een goede vriend. Of: ik zie mijn familie in het weekend.
Dat vind ik heel leuk. Ik doe eigenlijk iets soortgelijks. Ik schrijf soms korte zinnen over mijn dag. Misschien kan ik nu ook meer over mijn relaties schrijven. Precies. De tweede tip is: oefen dialogen hardop. Veel mensen lezen alleen stil, maar bij taalleren is hardop spreken belangrijk. Als je dialogen hardop oefent, wennen je mondspieren aan de taal. Dat klopt. Ik heb gemerkt dat ik woorden beter onthoud als ik ze hardop zeg. De derde tip is: beschrijf je gevoelens in het dagelijks leven. Ben je bijvoorbeeld blij? Zeg dan rustig: ik ben blij. Mis je iemand? Zeg dan: ik mis je. Dat is een mooi idee. Zo verbind je de taal direct met je echte leven. Precies. De laatste tip is: herhaal nieuwe woorden regelmatig. Hoor je een nieuw woord, probeer het dan meerdere keren te gebruiken. Ik denk dat dit de sleutel is bij het leren. Herhalen, herhalen en nog een keer herhalen. Nu doen we een kleine oefening. Beste luisteraars, luister goed. Ik zeg nu een paar eenvoudige zinnen over relaties. Belangrijk, luister eerst en herhaal de zin daarna hardop. Spreek rustig, langzaam en duidelijk. Ja, doe echt mee. Ook als je alleen bent. Hardop spreken helpt je heel erg bij het leren. Als je wilt, kun je de zin zelfs 2 keer herhalen. Goed, we beginnen met de eerste zin. Luister eerst. Ik heb een goede vriend. Nu zijn jullie aan de beurt. Zeg de zin hardop na. Heel goed. We zeggen de zin nog een keer. Ik heb een goede vriend. Herhaal hem nog een keer hardop. Perfect. Nu komt de tweede zin. Luister eerst. We kennen elkaar al 10 jaar. Nu spreken jullie. Heel goed. En nog een keer samen. We kennen elkaar al 10 jaar. Herhaal de zin nog een keer langzaam. Heel mooi. Nu komt de derde zin. Luister eerst. Ik mis mijn familie. Nu zeggen jullie de zin hardop na. Heel goed. We herhalen hem nog een keer. Ik mis mijn familie. Zeg hem nog een keer langzaam. Perfect. Nu komt de laatste zin. Luister eerst. Mijn vrienden zijn erg belangrijk voor mij. Nu herhalen jullie de zin. Heel goed. En nog een keer. Mijn vrienden zijn erg belangrijk voor mij. Zeg hem voor de laatste keer hardop. Geweldig. Als je wilt, kun je de podcast nu kort pauzeren en alle zinnen nog eens herhalen. Precies. Hoe vaker je deze zinnen hardop zegt, hoe natuurlijker het Nederlands voelt. En na een tijd zul je merken dat je steeds makkelijker over je eigen relaties kunt praten. Heel goed gedaan. Goed, Paulien. We zijn nu aan het einde van onze aflevering. Vandaag hebben we besproken hoe je in het Nederlands over relaties en gevoelens kunt praten. We hebben belangrijke woorden geleerd, bijvoorbeeld voor vrienden, familie of partner. We hebben ook gezien hoe je gevoelens kunt tonen wanneer je blij, verdrietig, nerveus of zelfs teleurgesteld bent. Ja, en ik heb vandaag weer gemerkt hoe belangrijk zulke woorden in het dagelijks leven zijn. Als je een nieuwe taal leert, denk je eerst aan dingen zoals eten bestellen of de weg vragen. Maar als je mensen echt wilt leren kennen, moet je ook over gevoelens en relaties kunnen praten. Precies. Want juist in zulke gesprekken komt een taal tot leven. Als je kunt vertellen wie belangrijk voor je is, wie je mist of wanneer je je blij voelt, wordt een gesprek meteen persoonlijker. En ik vind ook dat je je daardoor veel dichter bij iemand voelt. Als iemand in het Nederlands zegt hoe hij of zij zich voelt, begrijp je die persoon veel beter. Absoluut. Taal verbindt mensen. En hoe meer woorden en zinnen jullie kennen, hoe makkelijker jullie echte gesprekken kunnen voeren. Ik denk dat veel luisteraars vandaag hebben gemerkt dat je geen ingewikkelde zinnen nodig hebt.
Vaak zijn simpele zinnen zoals ik mis je of mijn familie is belangrijk voor mij genoeg. Precies. Een paar duidelijke woorden kunnen heel veel betekenen. Pieter, ik heb vandaag ook weer een idee gekregen voor mijn leerroutine. Echt? Ja, ik wil proberen elke dag 1 of 2 zinnen over mijn relaties of gevoelens in het Nederlands te zeggen. Bijvoorbeeld, vandaag was ik heel blij om mijn vriendin te zien. Dat is een heel goede oefening. Want als je over je eigen leven praat, onthoud je de woorden veel beter. Precies zo is het. En lieve luisteraars, wij zijn nu ook benieuwd naar jullie. Denk eens na, wie willen jullie in het Nederlands beschrijven? Misschien een goede vriend, een familielid of iemand die erg belangrijk voor jullie is. Probeer eens een simpele zin te zeggen. Bijvoorbeeld, mijn beste vriend is erg behulpzaam. Of, ik mis mijn familie. Precies. Zulke kleine zinnen zijn het begin van echte gesprekken. En als jullie deze aflevering leuk vonden, hopen we dat jullie de volgende keer weer luisteren. Heel erg bedankt dat jullie vandaag hebben geluisterd. Wij wensen jullie veel succes met het Nederlands leren. En tot de volgende aflevering. Dag allemaal! Tot horens!